Dag allemaal, mijn naam is Toya en vandaag zal ik jullie vertellen hoe ik op afstand een les heb verzorgd. Mijn onderwerp is een boekverslag maken in het programma Word. Ik wil op een creatieve manier de studenten stimuleren om van lezen te gaan houden of om meer te gaan lezen. Maar in de meeste gevallen houden studenten niet van lezen, vooral als het gaat om hele dikke boeken. Dus heb ik ervoor gekozen om een les te geven die hierover gaat. Dus hoe ze een boekverslag in elkaar kunnen zetten. Ik heb als doel om lezen bij de studenten te stimuleren en te bevorderen. En het ontwikkelen van hun creativiteit kunnen ze dan in beeld brengen. Dus ze kunnen hun fantasie hierbij gebruiken bij het maken van hun boekverslag. Waarom is een boekverslag heel goed? Omdat ze voor verschillende doeleinden kunnen worden gebruikt. Bijvoorbeeld als studenten een mondelinge presentatie moeten houden. Of als ze een spreekbeurt moeten houden. En ook vooral hoe ze studeren. Je moet lessen leren. Kan je dan vooral als je verschillende onderwerpen hebt. Of vakken, kan je dan altijd een samenvatting van je les maken. En zo onthoud je je les ook veel beter. Oké, ik ben eerst begonnen met contact maken met mijn studenten. En ik heb ze gevraagd als ze geïnteresseerd zijn om mij te ondersteunen. Om mijn opdracht uit te voeren. En ze gingen allemaal akkoord. Daarna heb ik dan mijn lessenplan in elkaar gezet. Nadat ik mijn lessenplan in elkaar heb gezet, heb ik dan mijn studenten weer opgebeld. Ik heb gebruik gemaakt van app en gewoon bellen via WhatsApp. En voice sturen naar studenten. Wanneer ze vast zaten, wanneer ze hulp nodig hadden, maakte ik dan korte filmpjes. Heel kort, net 10 seconden, 30 seconden filmpjes. Van hoe ze als ze ergens vast zaten met hun boekverslag. Ik heb eerst een kort filmpje aan de kinderen afgedraaid. Alleen om hun interesse op te wekken. En voor degene daarna dezelfde video wat ik heb afgespeeld, heb ik ook een link voor de studenten gestuurd. Ik heb daarna ook een gesprek met de leerlingen gevoerd. Gevraagd van waarom het belangrijk is om een boekverslag te maken. Waarvoor kunnen ze het gebruiken? Wat willen ze meer leren? Wat betreft boekverslag, wat weten ze? Wat kennen ze al? En zo. Verder heb ik ze ook instructies gegeven hoe ik mijn boekverslag wil. Ik heb ze ook verschillende boekverslagen laten zien. Dus op verschillende niveaus. En straks mogen jullie dan kijken hoe de leerlingen hun boekverslagen in elkaar hebben gezet. We gaan eerst kijken naar module 17 tijdens onze Zoom sessie. Okay. Hier was meneer Dirk aan het uitleggen wat we allemaal nodig hebben voor de 21st century skills. En ook hoe we ze kunnen gebruiken in het onderwijs. En ik heb nog een keer teruggekeken naar jullie vragen, opmerkingen in de chat. En ik denk dat ik daar vandaag al wat invulling in ga geven. Maar ik hoop dat
lukt met dit vak. Ik hoop dat jullie aardig wat kunnen opsteken. En dat jullie straks een heel mooi product kunnen afleveren. Een product dat echt van jezelf is. We hebben heel even snel, de vorige keer hebben we gebruikt over wat zou je anders kunnen doen in je lesgeven, of hoe kun je het anders inrichten. We hebben gekeken wat is de betekenisval, hoe staan de betekenisvolle leerdoelen op. We hebben vorige week voornamelijk gekeken naar opdrachten die je kunt verzinnen. En hoe maak je die betekenisvol aan de hand van denken, aan de hand van doen. Deze week gaan we het hebben over onderwijsactiviteiten. En dat zijn meer de meaningful remote teaching en learning. Wat zou je dus betekenisvol kunnen doen in het onderwijs? Hoe zouden jullie studenten, jullie leerlingen, het betekenisvol kunnen gaan leren? En dat wil ik eigenlijk deze week met jullie doen. En dat is belangrijk als jullie straks lessen gaan ontwerpen, dat jullie ook deze ideeën mee kunnen nemen. Maar voordat ik daarmee begin, heb ik het over de assessments. We hebben het gehad over assessments voor learning. Dat was de formatieve. De assessment of learning, dat was het summatieve. En de assessment as learning, en dat was de reflectie. Die hebben we dus vorige week even besproken om te kijken van oké, wat voor verschillende soorten van assessments zijn er. En om eerlijk te zeggen, we hebben eigenlijk alle drie nodig. Maar ik heb ook mensen nodig wat heb jij zelf uit deze les gehaald? Je mag hem even in de chatbox schrijven als je wil. Want ik ben heel benieuwd. Tijdens onze Zoom-sessies kregen we ook opdrachten die we dan konden beantwoorden in de Zoom-chat. Soms kregen we ook opdrachten waarbij we in groepen werden gezet in breakout rooms. En daar moesten we dan brainstormen met degene met wie we in een groep zijn. Soms zijn er groepen van 2, 3, 4 mensen. En daarna, we kregen wel de gelegenheid, misschien 5 minuten, 10 minuten, 15 minuten, hangt ervan af wat de opdracht is. En daarna mochten we dan per groep onze antwoorden geven op de opdracht. Wat deze les jou nou precies op? Studenten moeten kunnen gaan presenteren. Dat zijn allemaal al onze 20% skills waarvan wij weten dat onze leerlingen die moeten hebben. Nou, op de volgende slide heb ik nog een vraag. Nu mogen jullie gaan luisteren naar een student hoe zij haar boekverslag in elkaar heeft gezet. De studenten moesten verder een boekverslag maken. Ze kregen allemaal hetzelfde boek en dat boek heet Mijn held, dat ben jij. De bedoeling is dat de studenten een samenvatting hiervan moesten maken en zij moesten zich houden aan bepaalde regels. Je mag dan naar 1 van de studenten haar presentatie luisteren. Goedemorgen, ik ben student Samaya Omara en moet voor mijn docent Nipola voor een verslag in elkaar zetten. De titel van mijn boek is Mijn held, dat ben jij. De ondertitel is Wat kinderen tegen COVID-19 kunnen doen. Het boek is vertaald van My Hero is You, How Kids Can Fight COVID-19. Het boek heeft in totaal 21 pagina's. Ik zal in het kort een samenvatting geven over het boek. Sarah is een meisje en wil meer te weten komen over de COVID-19-virus en wat er tegen gedaan kan worden. Haar mama is haar held en omgekeerd weer. Maar Sarah voelt zich helemaal geen held te zijn. Ze wil graag dat alles weer normaal wordt. Want sinds de COVID-19-pandemie kon ze niet meer naar school, oppas op bij de familie en spelen met haar vrienden. Later kreeg ze een droom waar ze te weten is gekomen wat ze allemaal moet doen om een held te zijn tijdens de COVID-19-pandemie. 1. 1,5 meter afstand houden van de mensen. 2. Zoveel mogelijk binnen in huis te blijven.
3. Je gaat in regelmatig wassen met 7 water. 4. Hoesten in je elleboog. 5. Zwaaien naar mensen in plaats van een handdruk. Waar speelt het verhaal zich af? Het verhaal speelt zich af overal in de wereld waar men geraakt is door de COVID-19-pandemie. Wanneer speelt het verhaal zich af? In de avonduren tijdens Sarah's droom. De situatie hier is: Sarah slaapt niet of wist niet waarom zij een held voor mama is. Hoe loopt het verhaal af? Nadat Sarah gedroomd heeft, is ze erachter gekomen dat ze zich moet houden aan de COVID-19-maatregelen om haarzelf en anderen te beschermen die geraakt zijn door deze pandemie. De hoofdfiguur is Sarah. Wij figuren in hun rol. Ja, de moeder zorgt voor Sarah. Had je Ariel. Ik denk dat hij als vervoer diende, waardoor hij Sarah en de andere kinderen kon vervoeren van de ene naar de andere land of gebied. Salem. Hij kende de COVID-19-maatregelen waaraan men zich moest houden of moet houden. Had je Shasha, zij zat in een rolstoel en haar vader was een COVID-19-virus positief getest, waardoor zij en haar familie moest wennen aan de nieuwe veranderingen in hun leven. Had je Lilia, zij had het niet zo breed en moest ook wennen aan de nieuwe veranderingen die de pandemie met zich meebrengt. Had je Kim, was besmet met een COVID-19-virus en vertelt ze ook hoe ze dat heeft ervaren. Mijn mening is, ik vond dat boek leuk, leerrijk. Ik heb het boek binnen 20 minuten uitgelezen. Het was heel leuk, dit boek te lezen. Zo heb ik bepaalde dingen ook bijgeleerd over de COVID-19-pandemie, wat de maatregelen allemaal zijn en zo. Bepaalde dingen wist ik al, maar ik ben meer te weten gekomen. Dit was mijn korte boekverslag. Ik hoop dat ik genoeg informatie heb gegeven. Oké, dat was een van de studenten haar opdracht. Verder, voordat ik jullie dank zeg, wil ik nog wat doorgeven. Mijn eigen mening is dat ik vond dat deze les redelijk goed is gegaan, ondanks bepaalde studenten internetprobleem had. Ik ben toch blij dat ik wanneer studenten vast dat ik ze kon helpen via WhatsApp, dat we toch in contact waren. Sommige studenten hebben hun opdrachten voor mij gemaild. Andere student heeft haar opdracht in Google Docs gemaakt. Heeft ze dan die link voor me opgestuurd. En ik ben heel tevreden met mijn boekverslagen die ik heb ontvangen van de leerlingen. En waarover ik nog tevreden ben, is dat bepaalde studenten in hun mening hebben aangegeven dat ze broertje en zusjes thuis hebben. En dat zij ook het verhaal voor hun zal voorlezen of vertellen. En zij geven ook aan dat zij ook meer dat zij de COVID-virus ook serieus nemen. En dat zij zullen zich ook aan de maatregelen houden. Dankjewel voor het meekijken en luisteren. Tot de volgende keer. Doei!